Ik geloof dat landbouw de toekomst en de redding is voor Suriname. Door te bundelen en offers te brengen, kunnen wij samenwerken naar een mooi en gezond Suriname. Jukyu anu gona grong, pranawasani giwan betre tamara. Vandaag hebben we een uitzending vol inspiratie. Een eigen bedrijfje beginnen in crisistijd? Doen. Voel je je futloos en zonder energie? Ga van die bank af en beweeg. Arts Ramon Chonafat vertelt hoe belangrijk bewegen en sporten is voor lichaam en geest. Verder het verhaal van kickbokskampioen Donovan Wisse, een echte doorzetter. En zangeres Samantha Wolf inspireert Surinamers met haar lied. Suriname is in een economische dip en dat zijpelt door naar alle lagen van de samenleving. Voor sporters is het een extra grote uitdaging om gezond en actief te kunnen bewegen. Volgens Ramon Chonafat, voorzitter van het Surinaams Olympisch Comité, staat een gezonde bevolking garant voor een harmonieuze en vooruitstrevende samenleving. Ja, de economie in een dip. De economie heeft natuurlijk de gesteldheid van de economie heeft uiteraard een heel belangrijke plaats, in feite de belangrijkste plaats in het spotgebeuren. Omdat spotgebeuren, in welke laag van het spotgebeuren ook, ik praat dan over breedte sport en topsport en alles dat tussenin. Vereist natuurlijk investering. En investeringen die zouden gepleegd moeten worden, denk ik, voornamelijk vanuit de overheid. Dat wil zeggen dat er een spotbeleid zou moeten zijn. Misschien breder gezegd een bewegingsbeleid, als we het in een breder perspectief bekijken. En wanneer dan de economie in een dip is, dan zou je kunnen verwachten dat prioriteiten gesteld worden en dat men in feite dus die doelen gaat proberen te realiseren die op de prioriteitenlijst het hoogst is. En mijn ervaring, en dat zie ik ook om me heen, dat heb ik ook ervaren in het verleden, is dus dat de sport uiteindelijk, het bewegen, dan vrij bekaaid van afkomt. Dus heeft de omstandigheid van de economie invloed op het sportgebeuren? Absoluut. Het heeft in alle geledingen van de maatschappij heeft het zijn invloed. En als de maatschappij ontwikkeld is en de essentie van het bewegen geprojecteerd naar grotere doelen, dat we zeggen volksgezondheid in het algemeen, dan zou je kunnen zeggen dus dat dan de blik gevestigd is op een andere essentie dan gewoon sport en topsport specifiek. Kijk, onze topsporters, wij hebben een situatie waarbij wat topsport betreft eigenlijk redelijk beperkt zijn. Ik zal het niet hebben over de mogelijkheden hier, het potentieel aan topcoaches en toptrainers. Ik wil het niet hebben over de faciliteiten die gecreëerd zouden moeten zijn ten behoeve van topsport. Maar feit is dus dat wanneer wij in Suriname de sport beoefenen en op een bepaald niveau geraken, dat je dan toch wel aangewezen bent op buitenlandse assistentie. En met assistentie bedoel ik dan het participeren
aan trainingen en seminars, aan trainingskampen in landen waarbij de sport op een veel hoger niveau beoefend wordt. En dan is het niet alleen de beoefening van de sport als zodanig, maar ook de competition die je in feite van dag op dag zou moeten hebben. Dus wie is van die zo stress? Bewegen en sporten is goed voor lichaam en geest. Al is het maar VVV, voilà, malasabi, voetje voor voetje. Wandelen, sporten, dansen, ze helpen om te ontstressen. Dan kunnen we gewoon lekker verder. De energiesector behoeft ordening. Voor de ontwikkeling van ons land is dit een must. De Energieautoriteit Suriname, EAS, heeft een leidende rol in dit proces. Dave Abeleven, directeur van deze autoriteit, vertelt hier meer over. De Energieautoriteit Suriname is bij wet ingesteld en wij vervullen een toezicht- en aansturende rol wat betreft de energiesector. Dat betekent dus erop toezien dat alle actoren binnen de energiesector zich natuurlijk houden aan wet en regelgeving, maar ook zorg dragen dat er een stukje begeleiding, maar ook richting gegeven wordt aan de ontwikkeling van de energiesector. Daar komt de EAS vooral bij kijken. We praten over bijvoorbeeld het ontwikkelen van een elektriciteitssectorplan, maar ook de tarievenmethodologie vaststellen, het bijhouden van data, statistieken, publiceren, etc. Wat betreft de tarievenmethodologie hebben we inderdaad met de relevante actoren binnen de sector gezeten en natuurlijk een methodologie ontwikkeld die uiteindelijk per staatsbesluit op 12 juli jongstleden is geëffectueerd. Een ander onderdeel is de subsidieregeling. Subsidieregeling is eigenlijk des overheids. Daar heeft de EAS niet echt een actieve rol. Wel is het zo dat als het gaat om subsidie, de EAS de bevoegdheid heeft om controle uit te oefenen en te kijken als er bijvoorbeeld efficiëntiemaatregelen worden doorgevoerd en toegepast bij afnemers die subsidie ontvangen en op basis daarvan rapportage uit te brengen. Een ander ding waar we ook mee belast zijn is namelijk de lijst van kwetsbare afnemers. Dat zijn niet-huishoudelijke afnemers die zich vooral bezighouden met bijvoorbeeld cultuur, sport, ouderenzorg, jongerenzorg, onderwijs, educatie. Die lijst moeten wij vaststellen, beheren. In geval er aanpassingen moeten worden gepleegd, dat doen we ook. En dat gebeurt natuurlijk in samenspraak met het ministerie van Financiën en Planning. Dus daar zijn we wel mee belast. En we zorgen voor de registratie, controle, maar ook de publicatie van die lijst. De EAS heeft dus een belangrijke rol. De bedoeling is dat alles dat te maken heeft met de energiesector door hun geordend wordt. Kickbokser Donovan Wisse wilde Suriname altijd al op de kaart zetten. In september 2020 werd zijn droom werkelijkheid, toen hij werd gekroond tot Glory middengewicht wereldkampioen. Toen ik in deze branche ben gekomen, is eigenlijk door middel van mijn vader. Hij vroeg aan mij en mijn broer, willen jullie kickboksen? Toen woonden we nog in Nederland. Toen zeiden we van ja, doe maar. Toen zijn we eerst een jaartje boksen gegaan. En toen terug zijn we verhuisd naar Suriname. Dan zijn we kickboksen gaan eigenlijk. Zo is het een beetje gegaan. Volgens mij toen was ik 9 jaar toen ik begon met boksen. En mijn broer was dan 11. Ik heb een jaartje gebokst in Nederland op mijn 10e. En toen zijn we terug verhuisd naar Suriname. Vanaf mijn 10e doe ik aan kickboksen. Dat is eigenlijk door middel van doorzettingsvermogen. Ik heb een droom, je hebt talent, je hebt goede mensen die om je heen staan die je blijven motiveren en blijven pushen. Dus mijn ouders, mijn vader, mijn moeder, broers, zussen, vrienden, familie, iedereen die ondersteunt je. En het voelt gewoon goed aan, je hebt talent, je hebt liefde voor de sport en ik hou van winnen, als ik het zo moet zeggen. Het is niet zo makkelijk zoals je denkt, maar als je een goede team om je heen hebt,
en de juiste mindset en een droom voor ogen hebt, dan vroeg of laat zal het wel lukken. Alles op zijn tijd. Voor mij is het misschien iets sneller gegaan, maar voor de ander gaat het misschien iets langer duren of nog sneller zelfs. Dus je kan de toekomst eigenlijk niet voorspellen. Ik had gedacht, na 5 jaar zou ik nu pas mijn glory contract tekenen. Na 5 jaar ben ik glory kampioen, dus het gaat soms sneller dan gedacht. Dus je hebt de toekomst eigenlijk in je handen. Het heeft ook te maken met vaderlandse liefde natuurlijk. Ik heb een tijdje ook weer in Nederland gewoond. De afgelopen 3 jaar heb ik in Nederland gewoond. Om toch stappen te maken in mijn carrière. Want in Suriname had ik geen wedstrijden of geen doelgroepmogelijkheden meer. Ben ik toch verhuisd naar Nederland. Dus nu ben ik weer terug verhuisd naar Suriname. Nu woon ik weer naar Suriname. En dat heb ik ook altijd gewild. Ik heb gewild ook altijd hier zijn en hier trainen. Maar toch om een paar stappen te maken in mijn carrière moest ik naar Nederland gaan. Maar nu is alles geregeld zo'n beetje. Dus ik ga weer terug naar huis en van hieruit doe ik het gewoon. Donovan laat zien dat je met een doel voor ogen, de juiste mindset en doorzettingsvermogen, jij je dromen waar kan maken. Stilzitten is geen optie. Ook niet in crisistijd. Suryanthy Asmo moest haar kledingzaak sluiten tijdens de lockdowns. Ze bleef niet bij de pakken neerzitten en stampte een nieuw bedrijfje uit de grond. Scented by Desseling. Ik ben begonnen met kaarsen omdat ik eigenlijk veel vrije tijd had en ik wou dus graag iets branden met mijn eigen brand. Maar het moest iets zijn dat ik dus zelf zou maken, niet iets dat ik ging bestellen en dan gewoon mijn brand zou geven. Ik heb gekozen voor kaarsen omdat ik echt dol ben op geurkaarsen. Ik heb tons of kaarsen. Ik heb het over echt Bath & Body Works, Decoware, verschillende merken. Maar uiteindelijk ben ik dus gewoon begonnen met mijn eigen lijn, omdat ik ook behoorlijk wat uitgaf aan geurkaarsen. Mijn eerste bestelling was na mijn launch, dus dat is 17 juli gepland. Ben ik begonnen met 52 stuks kaarsen exact. Ik vind dat je in crisistijd wel kan ondernemen en je moet gewoon creatief genoeg zijn om te kijken naar wat men wil en zoveel mogelijk online proberen te werken. Het mag niet zo zijn dat je stil moet zitten tijdens de crisisperiode, want anders blijf je ook in de crisis, kom je niet eruit. Ik heb een winkel, moet je nagaan, we lagen stil, we moesten sluiten van de overheid, want alleen essentiële diensten mochten een tijdje open zijn. Ik moet mijn hoofd boven water houden, waardoor ik naar andere mogelijkheden moet kijken om geld naar binnen te krijgen. Het heel pandemie juist een positieve wending voor mij heeft gehad. Omdat de mensen dan meestal thuis zitten. Ze zoeken naar iets cozy, iets warms. Iets om hun huis comfortabel te maken, lekker te laten ruiken. Dus niemand gaat meer uit, niemand koopt bijna meer kleren. En uiteindelijk willen ze naar iets zoeken dat dus juist warmgevend is voor hun huis. Vandaar dat mijn branding, dus kaarsen, beter uitpakte in zo'n crisisperiode. Mijn tips naar jonge ondernemers zijn: ga vooral veel research doen hoe je altijd aan je kwaliteit en je producten kan werken om beter van te worden. En always set the bar higher. Neem geen genoegen met dit is oké, dit is voldoende, want zo blijf je op een bepaald niveau. Als je wilt groeien moet je dus echt steeds verder gaan en naar grotere uitdagingen gaan zoeken. Bijna Mika smeerdenken Andra. Lekker geurtje in huis en zo. Creatief denken leidt tot nieuwe mogelijkheden. Think outside the box. We kennen Samantha Wolff, vooral van het Suripop-nummer Oppo Wikikari. Ze gelooft sterk in de kracht van woorden en dat gebed essentieel is voor herstel. Ook het herstel van een land. Ze maakte er een lied over.
vaderlandsliefde, wat betekent dat? Wel, het heeft te maken met houden van je land en eigenlijk jezelf inzetten om dit land beter te maken. En ja, toen ik het lied schreef, werd ik me dus meer en meer bewust van wat het is. En in het dagelijks leven weet ik wel dat ik me ervan bewust ben, omdat ik dus let op verschillende dingen die te maken hebben met bijvoorbeeld het land schoonhouden en positief praten over het land en bidden voor het land. Die vaderlandsliefde probeer ik uit te dragen door de wijze waarop ik me gedraag, door de wijze waarop ik praat over het land en door de wijze waarop ik met het land omga. Weet je, ik zie bijvoorbeeld vaak dat, ik zie vaak op straat dat mensen dingen in hun auto gooien. Weet je, dat je vuil ziet overal, vuilnisbelten. Pas schoongemaakt en dan kort daarna zie je weer een heleboel vuil. Ik heb bijvoorbeeld een vuilzak in mijn auto, waarin ik alle dingen inzet en wanneer ik thuis ben gekomen, dan doe ik die zak weg. Dat is één manier. Een andere manier is om veel te bidden voor het land en om positief te praten, niet te vloeken, niet uit te schelden. Omdat ik geloof dat woorden kracht hebben. Als je naar een plantje kijkt en elke dag constant tegen dat plantje zegt, je doet niet, je gaat niet groeien, je gaat niet vrucht dragen, je gaat niet leven, dan mag je 50 jaar later gaan kijken, het gaat nog steeds niet groeien, het gaat nog steeds niet vrucht dragen, het gaat nog steeds niet leven. Zo ook met een kind. Als je steeds aan een kind zegt, je deugt niet, je bent dom, niemand houdt van je. Dat is wat in het kind gaat leven en dat is wat er naar buiten gaat komen. En dan gaan we naar ietsje groter. Als je zo praat tegen het land deugt niet. Niets in het land is goed. Het land heeft niets te bieden. Dit en dat en zo, dat is wat het landje gaat geven. Dat is wat ik geloof. En daarom vind ik dus dat we ons ook een beetje veel moeten gaan focussen op wat het land wel heeft. En een klein ding is alvast in jouw hoekje ervoor zorgen dat je doet wat je moet doen. En een van de manieren waarop ik het ook doe is schrijven, muziek maken. Om de Surinaamse bevolking een beetje vreugde te brengen, maar ook bewustwording te brengen en te laten weten van hey, let hierop, dit is waarom het gaat. Het lied dat ik heb geschreven heet Suriname. En de rode draad door het lied is eigenlijk je land hoog houden. Positief praten over je land. Sowieso zijn er dingen die niet goed gaan. Ik bedoel, elk land heeft dat. Sowieso zijn er dingen die je anders wil, die ik anders wil. Sowieso. Maar het gaat erom dat je dus, om die dingen te willen bereiken, je dus ook je bijdrage moet leveren. En dat is waar ik in het lied over zing. Ik zing over de natuur, over hoe mooi het is. Ik zing over hoe God van dit land houdt en hoe wij moeten bidden voor dit land. En ik zeg steeds bidden, omdat dat is een van de dingen waar ik sterk in geloof. Weet je, wanneer je bidt, dan spreek je positieve dingen uit. En dat is wat tot uiting komt in dit lied. En wat ook tot uiting komt is, ik roep eigenlijk de mensen ook op om op te staan en iets te doen. Toch? Om niet gewoon te zitten en te wachten op anderen, maar om op te staan om iets te doen. Je kan planten in je tuin, je kan een bedrijf opzetten, je kan muziek schrijven, je kan kunst doen. Alles dat het land uitdraagt en alles dat het land hoog houdt. Er zit kracht in woorden. Spreek positief over ons land. Spreek woorden uit van leven, hoop, voorspoed en kracht. Je hebt zeker wel gehoord van de uitdrukking water bij de wijn doen. Maar, ken je water in de shampoo doen? Letterlijk dan. Kapster Jennifer Redmond vertelt hoe we meer uit onze haarproducten kunnen halen. Als kapster wil ik meegeven, wanneer mensen thuis bijvoorbeeld hun haar wassen, dan zou je, weet je, de shampoo is geconcentreerd als je het koopt in de winkel. Maar het kan verdund worden, omdat het geconcentreerd is. En het voordeel is dat je, als je het verdunt, heb je meer shampoo. Je kunt het dan zetten in zo'n literfles, weet je, zo bijvoorbeeld als je lege afwas fles hebt. Dan kun je die gebruiken om dan een deel van de shampoo, misschien een 1/3 deel, shampoo te vullen en dan verlengen met water. En met zo'n liter shampoo kun je, als je regelmatig je haar wast, kun je 3 tot 4 maanden die shampoo gebruiken in plaats van geconcentreerd een maand of 2 maanden.
Het voordeel van die shampoo verdunnen is dat je, behalve dat je langer mee omgaat, dat langer kan gebruiken, maar het voordeel van het haar op zich is ook dat bij het wassen, dat die shampoo eigenlijk verder verdeeld kan worden. Dus het gaat stromen door het waterregister. En shampoo heeft de functie om haar schoon te maken, om olie, overtollig vet weg te halen. Toch? Maar als het verdund is, haalt het niet zoveel vet weg, wat juist goed is. Dus dat zijn de voordelen als je die shampoo verdunt. Die halve fles shampoo die u bijvoorbeeld thuis hebt, kunt u gewoon aanlengen met water en u kunt langer mee omgaan. In plaats van volgende week al een nieuwe fles kopen. Maar ja, familie dit jaar zo zonder wiri. Maar ik weet zeker dat mijn zusters het een heel leuke tip zullen vinden. We doen allemaal ons deel, thuis, op het werk en als burger. We struggelen, maar gaan door. Neem de hobbels, volg je droom en maak die waar. Iets gemist? Kijk dan alles terug via Facebook, YouTube, Instagram en LinkedIn. Volg ons en blijf wekelijks up-to-date van de nieuwe ontwikkelingen omtrent het herstelplan. Geef je mening door een comment te plaatsen of ons constructieve feedback te sturen. Bedankt voor het kijken naar Sitwi Kondreboom. En namens de redactie van Sitwi Kondreboom wens ik u fijne feestdagen. Tot de volgende keer.